Hallo, welkom bij een nieuwe video. Vandaag ga ik een nieuw deel van mijn beautykast uitruimen. Ik ga vandaag namelijk twee lades uitruimen met allemaal body- en hairproducten, dus geen make-up producten. Als eerste heb ik dit in een zakje van Sephora zitten. Ik weet niet meer wat dat is. Ik denk een zeepje. Het lijkt me aan een zeepje van Lush, maar ik hou deze wel. Omdat ik dat gekocht heb, ik ga dat niet echt weggooien. Stomme reden, maar is wat. Een douchegel. Echt nog een nieuwe. Oh, die ruikt echt zo lekker. Deze heb ik ook. Een van Yves Rocher. Een shower cream. Lord of Misrule. Oh. Heerlijk. Deze moet ik echt gebruiken in de kerstperiode. Iets die een klein beetje besmeurd is. Maar dat is de Texturizing Spray van Balmain. Ik gebruik deze echt nooit, dus deze doe ik weg. Deze haarlak van L'Oreal, een kleintje. Denk dat ik die ook weg ga doen. Misschien dat het hieruit komt. Zou kunnen. Dit is een Lush item. De Papa Noel Face Jelly. Ik heb die echt nog nooit kunnen gebruiken, maar ik moet die echt wel doen. Het lijkt me zo'n tof product. Misschien moet ik er echt aan beginnen gebruiken. Nog een douchecrème. Het is een redelijk standaard kruidvat douchecrème. Dus ik denk dat ik die ga gewoon laten voor mijn familie. Een volume spray conditioner. Ik gebruik die echt nooit meer, maar... Het lijkt me wel een leuk product, dus ik wil die echt misschien een keer gaan gebruiken. En arganolie. Ja. Ook zo van die producten die je weinig gebruikt. Die heeft soms te weinig gebruikt. Een body lotion van Dove. Niet speciaal genoeg. En ik heb nog veel te veel body lotions. Deze doe ik weg. Een self-tanning lotion van Primark. Misschien voor de zomer. Een full foam van Rituals. Oh, deze ruikt echt heel erg goed. Deze hou ik. Zo, een body milk. Ja, deze hou ik ook, die ruikt echt lekker. En ik was een fan van, ik ben ook fan van de gele versie ervan. Een cream shower van Vogue. Deze hou ik, ruikt echt fantastisch goed. Een body scrub. Misschien moet ik die ook eerst gaan gebruiken voor ik mijn zowel als scrub ga gebruiken. Aangezien dat deze toch echt vlug gaat op zijn. Een body cream. Deze heb ik ook. Wauw, deze is oud. Mijn shower gel van Kate Moss. Ik denk wel dat ik die goed kan ruiken. Ah, het is zo'n feestige geur. Maar dat kan die ook. Body lotion, nog een body lotion van Yves Rocher. Ach ja, we houden deze. een krulcrème. Misschien moet ik dat echt terug beginnen gaan gebruiken.
Er zijn zoveel producten dat ik een tijd gewoon niet heb gebruikt en dat ik nu wel terug wil gaan hergebruiken. Een scrub, die is wel fijn. Die zou ik. Een maskertje. Ik ben die ooit eens begonnen. Wow. Waarom stinkt dat? Ik vind die echt niet zo goed ruikend. Maar ik ben die al gewoon, dus kan ik die nog hoor geven? Nee, ik ga die niet meer houden. Ik gebruik ook echt veel te weinig face masks. Reinigingsmelk gebruik ik. Ik weet zelf niet meer wat het is. Een maskertje was dat zeker, ja. Recovery mask, deze haal ik. Ik heb echt veel te veel van deze. Gezichtscremes. Deze doe ik weg. Verpakking van mijn Pro Cleansing Towel. Deze hing ik gewoon omdat ik er een review van ging schrijven. En ik ga er waarschijnlijk ook nog ooit een review van schrijven. Maar heb ik dat dan moeten? Nee, dit mag ik. Kwastenreiniger. Die zou ik. Kan altijd van pas komen. Behalve als je uitloopt in je bakje. Een setje wegwerpscheerkastjes. Dat komt wel van pas. Dit ding was voor mijn voeten, maar ik heb daar nu een automatisch ding van. Dus dat doe ik weg. En een desinfecteergel, deze gebruik ik. Ga ik houden om eventueel mee te doen als ik weg ga. Zo, dit was het dan. Ik ga ze straks in mijn later verdelen en daar ook gewoon filmen. Ik zie jullie straks zo. Maar ik denk dat ik dat in de volgende video ga filmen. Ik moet eerst nog een aantal andere producten opkuisen uit mijn make-upkast. Dus bedankt voor het kijken en tot de volgende keer. Doedels!